Hey, hoi alweer. Ja, als een zo'n deel 12 van Jachthaven Naarden hebben staan. Dat weer verleden week. En ik heb beloofd dat we nog een deel 12 krijgen. Nou, we zijn dus eindigen bij die mooie 5 loodsen, hè, die autohobbyclub. En wat een mooie auto's, hè. Vooral die werkbank, hoe dat er dan uitstuurt, ja, ik kan ervan genieten van zoks. Deel 2, nou, dat is een protte fietsen. We zijn Trahuizen, West, Blaricum, die kanten in ieder geval uit. Dus nou ja, ik zie hem daar net al te lang mee lastig vallen, dus daar wil ik wel stukjes even wat fruit speelt. Daarna komen we even weer om, want wij zijn druk met de voorbereidingen bezig. En wel met de voorbereidingen van uw vakantie naar Noorwegen. Dus nou, dat staat dus volgende week staat dat, op een planning. Dan is in ieder geval de afreis. We gaan met de boot via Emden naar Christiansand in de bedoeling. En nou ja, daar in Christiansand begint dus uw reis in Noorwegen in ieder geval. Nou, we zijn er ook aan het voorbereiden, zoals ik al zei. Dus ik kom aansnijden waarom. Eerst zien we even deel 2 van uw avontuur daar in Naarden. Succes. Oh trouwens, leuk naam jongen. Nadermeer, Jachthaven Naarden. Daar ben we nu. Hij is correct meld bij de jachthaven zelf. Dus nu staan ze links aan het camperplak en dan, als het goed is, staan de smitjes daar op u te wachten. Nou, de jachthaven, we zijn er. We staan te plak. En de smitjes zijn er. Dat is altijd gezellig.
Ja, dat weer Naarden. Nou, mooi stadje, daar hou je daar mooi van maken. En nou weer verder met de voorbereidingen voor uw vakantie. Ja, Noorwegen, daar gaan we heen. Dus nou ja, we verwachten er heel wat van eerlijk zijn. Maar daar zijn natuurlijk ook wat voorbereidingen die je daar treft. Maar zo heb ik bijvoorbeeld nieuwe banden voor om mijn camper. Wie een beetje in twijfel gevalt, als ze nou opwinden of net. Maar ik denk ja, wat het er al, het is in ieder geval wat beter dan je vaak. Tenminste dat kind. Dus ja, ik moet er eigenlijk geen risico meer in. Dus er zit in ieder geval voor nieuwe banden onder. Nou ja, wat doe je voor de rest? Ik ga de garage oproemen. En daar ga ik eigenlijk het meeste wat we net meenemen. En ja, dat is een hele lange haspel bijvoorbeeld. Nou, dat ding dat wagen een paar kilo. Dus ja, die ga ik dus net mee. En ja, voor de rest eigenlijk de meeste onzin, die ga ik er wat uithalen. Ja, en dan is het een kwestie van de kastjes wat vullen. Nou, dat gaan we natuurlijk ook niet. We gaan overigens nog een weekend, dus we hadden nog wel een tijd. Maar de boodschappen ben wat heller en dat is ja, wat droogspul, wat sausjes voor bij de pasta's. Als we, stel je voor dat we al ergens stranden. Nou ja, we kunnen in principe vrijstaan, want we gaan een zonnepaneel. Dus de accu's die laden op. Ik ben op dit moment bijvoorbeeld, we staan helemaal vrij nu. Ik ga hier net onder stroom thuis. Maar ik ben ook de batterijen van de drone ben ik aan het opladen bijvoorbeeld. Ja, gewoon via de omvormer. Nou ja, dat soort dingetjes, dat bent toch wel even de voorbereidingen die je treffen. Boekjes die we net lezen, maar wil meenemen, ja, het is al je gewicht. Dus dat gaan we er al uit halen. En ja, dan ben je een beetje lichter. En je hebt het spul bij je. En nog heb ik nog wat, want daar is natuurlijk een protte water in Noorwegen. Dat weet iedereen wel. En nog heb ik het op het internet heb ik als jet voor de megen en dat soort dingen als de narcist. Dat er iets voor is wat super werken moet. En dat is dit. Thermacell. Nou, ik had er hele goede recensies erover.
Dus ja, we zullen zien. Het werkt een beetje als een sigarettenstekker. Dit is het apparaatje. Nou, het stelt net zo volle voor. Dit is dus het apparaatje zelf. Hier zit een flesje bij, een gasflesje. Dat is vult. En dit gasflesje dat kan dus hier onderin. Hieronder zit een ruimte waar het gasflesje in draaien kist. Dat kan gewoon met schroef treed. En dan vervolgens, ik doe het er nou net in. Maar dan vervolgens iepert dus dit flesje, dat iepert met dat ventieltje. En dan kist hem dus met deze knop kist hem omzetten en ontsteken. Er komt gewoon een vlampje komt eruit. Oftewel, een vlampje, hij zal net echt banen, maar hij ontstekt wordt. Voor de rest zitten er matjes bij. Van die blauwe matjes die erop staan. En die matjes die komen hier voorin. Nou, die zorgen een beetje voor het verspreiden van iets. En ja, wie zult zien, had het nou echt zo goed werkt als dat iedereen zei. Ik ben in ieder geval heel benieuwd. Hij moet best wel in een beste straal moeten werken. Ik heb zelfs gehoord dat zo'n ding direct in een beetje een handzamere vorm, dat mensen hem zelfs onder gordel had terwijl dat ze de keuring gaan. Dus ja, we zullen zien wat dit doet. We hebben in van mij, het waagt ik niks, het is gewoon heel licht plastic, dus nou, ik denk dat het 150 gram of zo. En ik heb wat reserve flesjes, want ik had toch wel gehoord die flesjes die wel aardig gauw leeg. Nou skient, want die dingen ben ik nog wel vrij duur. Ik had de juiste prijs trouwens net bij de hand. Maar nou skient het dat dit dingje kist er ook uithalen en dan kist hem vullen zelf. Er staan wel filmpjes op YouTube. Dus dan hoeft in ieder geval net een flesje te kopen en dan kist hem gewoon vullen. Nou, de thermacel. Wij hopen daar in ieder geval een prototype van te hebben. En voor de rest hebben we natuurlijk onze CubeCamp onder het matras. Dat hebben we nog steeds. En dat hebben we natuurlijk in Naarden hebben we dat wel uitbeziekje kennen. Nou, Dieter had het in ieder geval heel goed verdiend. Die zei dat ze super slipt hier op de ding. Ik zelf hier een beetje minder weekend, maar meer regen en ik hier de hele sneunen hier wat pienhollen. Dus nou ja, dat weer in ieder geval een beetje lastig om dan in ieder geval een goede recensie te hebben, weet ik het zo zeggen. Dus, maar we zullen er in Noorwegen, ze hebben er 4 weken op vertoeven. Dus er komt best nog wel een review, of in ieder geval een berichtje hoe het wel bevalt. Nou, zo zijn er een paar dingen die we dus voorbereiden voor Noorwegen. We gaan in Emden gaan we op het boord, we gaan met de MS Romantica. De MS Romantica die ging eerst vanuit Delfzijl. Nou ja, dat is al een beetje bijlijn is. Er ging daar net een oorlegstijger, of er wie in ieder geval wat onderhand. Dus wij reizen hier nu vanuit Emden. Nou, Emden is een licentie verder, maar wij een bochtje om en dan ben we direct. Ja, vanuit Emden naar Christiansand. Het is om 12 uur aanwezig, dan kunnen we boorden. En dan om 4 uur dan hopen we te varen. En dan worden deze om een uur het zien, ja, wat zien. Dan ben we in Christiansand, aan de andere kant. Nou, we hadden in ieder geval een heel veel zin in. Ik dank je hem nou voor het zien. En hoe het dan de komende 4 weken wordt, dat wordt even zonder vlog. Want ik moet even wat materiaal in Noorwegen opsparen. En ik ken eigenlijk onderwijs, daar heb ik de apparatuur net voor om onderwijs vlog te maken. Dus het wordt even 4 weken zonder. En daarna ben we er natuurlijk weer. Dus van nou, dank voor het zien. Doe even een toemke. Abonneer even. Ik zie dat er een heel grote mensen wil zorgen, maar net abonnee binnen. Nou, abonneren. Ik had zo vaak zijn, het is al gratis. Dus druk even op abonneren. Druk even op het beltje, want dan krijg je gewoon even een berichtje als er een nieuw vlagje online staat. Dus het is al iets moeite. Even een toemke. En als je wil, zet je er even onder de bank de verfine. Ik dank je hem hartelijk voor het zien, nogmaals. En tot in Noorwegen. Zoek maar zeden. Laters.